Awe guys, so kijk helemaal gezegd paar weken terug toen maak ik een video met paar networking video's man. Zoals jullie weten moest nou een man zeggen, man moet networking en een man moet relationships bouwen en allerlei goed. So shout out goes out to King Shine. Die man heeft me een pakje gestuurd om een beetje content te maken en otherwise net te networking promote. So yeah guys, as die man is een sticker, dus hele King Shine, makes your heart shine. Nou die is de unboxing van die man zijn package. So kijk die pakje hier, ik ga nou openmaken en dan kijken ons wat de telefoon gestuurd. As die man ons is terug. Okay, so you take the line-up van die goede wat die man van ons gestuurd het. So ja, eerstens het ons hier so color foam. Dit kan jullie zien aan die color foam, ja. En de eerste color wat ons hier het is die blue color foam. Lekker harde content kom met die products guys. So ja, kijk uit voor hij. Oké, ja, voor ons te veel praat. Secondly, het ons hier pink color foam. Jullie kan zien naar die color en wat pink color foam. En dan jullie kennen moest man die mannen tires in Popcorn Valley en Queenstown en de surrounding areas waar ik van is. Raak een beetje baie vinnig issue met onze construction wat bezig is. But ja, derde zijn die mannen hier voor ons silicone tire shine tire en trim detail as die mannen. En last but not least is winter. Ik weet is winter en partykeer as jy bietjie op pad uit is, man, moet nie spray en klom goed in nie. So as jy in die kar inklim, dan kan jou kar net sommer so lekker quick, net so vinnig of as jou kar by my was, especially sal ek sure maak net so paar extra sprays van die air freshener. Ons het die so cherry auto aroma. So as jy sê auto, dan weet jy te doen met karre. But yeah, cherry auto aroma guys. So hy is die line-up van products wat ons het van King Shine af. So as jy man, shout out for King Shine and thanks for the package and as jy content dropping soon guys. King Shine makes your heart shine.